€6,66 ben ik kwijt voor 1 pakje maandverband en een pakje tampons. Een soort mensen stellen misschien het is bestil om dit uit te rekenen. Toch blijkt dat volle vrouwen dit net betalen kunnen. 1 op de 10 vrouwen en famkes in Nederland kunnen net elke maand maandverband of tampons kopen. We zeggen ook wel eens dat er een soort van dubbele taboe op zit. Want aan de ene kant praat sowieso net zo heel graag over die ongesteldheid. En aan de andere kant zit op armoede natuurlijk ook wel een beetje een taboe. Daar praten we ook net graag over. Dus ja, dat is dubbel zo zwaar. Je zou het misschien net zeggen, maar menstruatiearmoede is een groot probleem in Nederland. Een aantal voedselbanken in de regio bieden daarom ook menstruatieproducten aan. Dat is eigenlijk ontstaan vanuit de vrijwilligers zelf. En sindsdien delen we het uit. En we krijgen het materiaal van de Stichting Armoedefonds Nederland. En daar krijgen ze nou en dan een doos vol maandverband en tampons en zelfs menstruatiecups van. Wij hebben helaas vernomen dat wij haast de enige voedselbank in Friesland binnen, terwijl dat volle meer voedselbanken hier gebruik van maken kennen. Voedselbank Kalmeland vindt dat spietig, want vraag naar menstruatieproducten is er zeker. Ook volgens de stichting Bloody Basics moet er meer aandacht komen voor menstruatiearmoede in Nederland, omdat het grote gevolgen heeft voor vrouwen. Aan de ene kant broeken vrouwen bijvoorbeeld sokken of oude kranten of oude kleding in plaats van dingen als maandverband. Dus er zit echt een gezondheidsrisico aan. Aan de andere kant is ook dat ongeveer 24.000 famkes en vrouwen in Nederland best wel gauw eens werk of squallen missen, omdat ze op dat moment gewoon net genoeg geld hebben om menstruatieproducten te kopen. En ja, dat is echt een heel groot sociaal probleem. Stichting Bloody Basics wil het onderwerp menstruatiearmoede uiteindelijk op de landelijke politieke agenda zetten om ervoor te zorgen dat famkes en vrouwen altijd en overal voldane toegang hebben tot menstruatieproducten.